Tros Muziekfeest op het plein betekent vaak het opening van het feestseizoen. Nou, volgens mij is het feestseizoen al begonnen. Want ja, ik heb de afgelopen tijd toch wel best wel flink wat optredens gehad. En dat begint zo. Ja, in maart begint het eigenlijk al. Dus we zitten nu al half mei. Dus, maar het is wel elke keer weer heel mooi om hier te zijn, moet ik zeggen. Ik denk als je daarin zit, dan hoor je er toch wel bij. En ik kom hier al een jaar of 10. 2004 was de allereerste keer in Curaçao. Dan mocht ik mee naar Curaçao. Want toen waren die reisjes ook nog naar het buitenland. Het is wel jammer dat dat niet meer bestaat eigenlijk. Maar hier in Apeldoorn is het ook leuk, moet ik zeggen. Nou, over reisjes gesproken. Voor je laatste videoclip ben je niet zo heel ver de deur uitgegaan, hè? Nee, dat klopt. Heb ik rond huis geschoten. In eerste instantie wouden we hem schieten in Scheveningen. Wij zijn toen helemaal naar Scheveningen afgereisd. En die dag zat het niet mee, want er stond windkracht 11. De tanden waaiden uit mijn mond bijna. En alles wat we geschoten hadden zag er niet uit. Ik zeg, we zoeken een nieuw moment. Als bij ons thuis, rond huis, de zon schijnt, dan gaan we gewoon rond huis schieten. Want ik moest een beetje aanstalten maken, want die plaat moest uitkomen. En ja, ondanks dat het bij ons rond de deur geschoten is, kun je het ook wel zien dat Nederland ook wel een heel mooi land is. Dat je niet per se heel ver weg moet om een clip te schieten. Nou ja, en wat we daar zagen, dat kleine jochie is toch inmiddels aardig groot worden. Ja, de tijd vliegt wat dat betreft. Ik weet nog wel dat ze allebei geboren werden. En eentje, de oudste is 14 en de jongste is 11. En de tijd die vliegt. En hij is de ene is 14, is bijna net zo groot als ik al. Dus. Maar dat is ook niet zo moeilijk. Ik zeg altijd maar goed eten, jongen, worden net zo groot als papa.